89% van de Friezen vindt dat Willem-Alexander een goede koning is. Zou dat blijken uit de enquête van Eén Vandaag in samenwerking met Omroep Friesland. Friezen binnen maar in Nederland het meest te spreken over Willem-Alexander. En dat is een mooie opstekker voor de eerste Koningsdij. Die duurt in Friesland rondom vierd wordt. Zoals in Haas, een van de peerplakken in de provincie, dat nog een obade houden wordt. Al meer dan 70 jaar. We zijn in 1945 opgericht, maar daarvoor, dus het is al langer dan 70 jaar, met koningin Wilhelmina, dan was het altijd in augustus. Dus ja, een behoorlijke lange tijd. Hoe oranje is Haas? Je moet het zo zien, feesten is belangrijker dan het oranje gevoel. Maar het is, ja, ze doen allemaal mee, ze vinden het allemaal prachtig en zo. Maar ben ze in Haas extra te spreken over Willem-Alexander. Een liedse stekproef. Hij heeft een goede uitstraling, altijd positief. En het is meer een gewone koning. Ja. Ja. Een koning van het volk en vooral ook in combinatie met zijn vrouw. Het is gewoon te jaren een heel mooi span. Ja, ten opzichte van Beatrix is het toch weer anders. Hè? Het is wat vlotter allemaal. Ja. En hij heeft een leuk vrouwtje natuurlijk. Hè? Dat is ook belangrijk, hè? Dat is ook belangrijk, ja. En wat hij ook heel goed doet, dat is die betrokkenheid bij de sport. Hè? Straks hebben we de WK in Brazilië en dan zal hij ook alweer in actie komen. En wat we net gezien hebben met het schaatsen in Sochi. Nee, prima. Maar doet Willem-Alexander het beter als zijn mem, Beatrix? 33% van de Friezen vindt van wel. 52% zei dat ze het lieke goed doggen. Hij heeft wat meer flair, hij is wat iepener. Ik denk wel dat het meer van deze tijd is. Ik denk dat zijn moeder wat stiever was. Kan ik nog niet zeggen. Het is een andere métier. Ik vind koningin Beatrix een perfect mens natuurlijk. Maar dat kan ik nog niet zeggen. Nee.